De cultuuragenda wordt mij mogelijk maken door Thermen Beauty Leeuwarikhoeve. Tot en met 31 oktober te zien in het Fries Museum de internationale fotomanifestatie Noorderlicht. Meer informatie op www.friesmuseum.nl. Op vrijdag 24, zaterdag 25 en zondag 26 september van 1 tot 6 uur expositie en muziek in Atelier Cubus Sneek. Kom sneun van Fjouweroeren aan naar de Lawaai voor het gezellige Tjoch-festival. Met een soort akoestische muziek van Frieske topartiesten en beginnend talent. Tjoch voor het programma op tjoch.nl. Blazers en slagwerkers gezocht voor Afrikaans muziekproject in Drachten. Geef je op voor de auditie via www.friesprojectorkest.nl. Op vrijdag 8 oktober tijdens de Kniepstermerken geeft Frans Bauer met zijn First Show Band een concert in de Kniepen. Bestel nu kaarten via kniepstermerken.nl. Op vrijdag 1 oktober aanstaande klassiek op de veerboot. Ode aan de Wadden. Er zijn nog enkele kaarten beschikbaar. Kijk op www.schiermonnikoogfestival.nl. Willen jou ook adverteren in de cultuuragenda? Bel je Omroep Friesland Reclame. De cultuuragenda waard mij mogelijk maken door Thermen Beauty Leeuwarikhoeve.